Skeffer, ja, het is een aankwatsing, want daar hebben we SKVR, spreekt het uit. Maar het komt eigenlijk van uw vorige gitarist, die is verstorven, wie waarom, en zijn naam wie Gert Skeffer. En dus wij zeiden altijd, oh Skeffer dit, oh Skeffer dat. En toen hebben we die band ook maar zo neemt. En, maar ja, die aankwatsing wie wel grappig omdat de Skeffer, en dat is echt een beetje een link nog naar Gert daar. Het is natuurlijk wel zo, hij is er ook nog altijd bij. En dus over om te hebben de gitaar van Gert hing het onder morgen.